Het is ongelooflijk maar waar. Maar de sneeuw zit wel heel vroeg in dit jaar. Ja, de sneeuw die komt al heel vroeg. Ja, ik heb het vanavond weer meegemaakt, maar dat is helemaal te gek. Ja, als ik het hoor daar op het ogenblik in Oostenrijk, daar een meter, 80 centimeter, daar 40 centimeter. Nou ja, 40 centimeter hoef je niet, maar 20 centimeter moet hier toch wel vallen hoor. Ja, jawel. Ja. Maar ga je ook nog weer een feestje bouwen tijdens de wintersport van dit jaar? Ja, dan ga ik weer feestjes bouwen hoor. Ja. Ik ga daar weer natuurlijk naar Westerdorp toe. Dan gaan we dus even flink op de kop opzetten. Hè? Ja, mijn nieuwe single die komt denk ik ongeveer 3 januari dat die uitkomt. En dat is natuurlijk weer eentje van happy hè. Van, niemand mag naar huis te gaan, hè? Denk eraan. Zal ik die biertjes op die tap staan hè. Dit jaar heb ik natuurlijk een heel zwaar jaar gehad in het begin. Het eerste half jaar van dit jaar heb ik een heel zwaar jaar gehad. Het laatste half jaar van vorig jaar. Heel slecht jaar gehad. Maar ik wil er niet meer over praten. Achter de rug. En we gaan jongens naar 2009 toe. 2009, dan ben ik weer die kikker. Ben ik alweer. 2009 is op de eerste plaats dat ze een heel zalig uiteinde zullen hebben. En dat ze het nieuwe jaar, als dat begint, dat gelijk goed begint. En ik kan de mensen niet zeggen van oh word maar rijk of dit of dat meer. Dat proberen we toch allemaal. Maar als je gezond bent en je wordt helemaal gezond, dan ben je schatrijk. Daar ben ik nu achter gekomen.